Tegenwoordig kun je alles kiezen. De keuze is reuze. Hoe weet je nou wat de beste keuze is? Hoe lang mag je twijfelen? Denk bijvoorbeeld aan koffie. Cappuccino of espresso, koemelk of havermelk, met extra shot, groot of klein. Naast deze kleine keuzes dien je tijdens je studie ook nog grotere keuzes te maken. Zoals het kiezen voor je minor, masterkeuze of afstudeeronderwerp. Vroeg of laat krijgen we allemaal last van keuzestress. Het is moeilijker de knoop door te hakken bij belangrijke keuzes. In deze mini-course van Career and Counseling Services leg ik uit wat kiezen nou zo moeilijk maakt en hoe je beter kunt worden in keuzes maken. In het eerste deel leg ik uit waarom mensen soms moeite hebben met keuzes maken en daardoor keuzestress ervaren. In het tweede deel vertel ik hoe je beter kunt omgaan met je twijfels en zekerder kunt zijn van je keuze. De belangrijkste oorzaak is het idee dat we denken dat we altijd de beste keuze moeten maken. Hierbij zien we de andere opties als foute keuzes. Bovendien hebben we hele hoge verwachtingen van deze beste keuze. We verwachten dat er geen nadelen aan deze keuze zitten en dat deze keuze daardoor zal leiden tot een goed gevoel, voldoening of geluk. We verwachten dus eigenlijk dat de beste keuze een perfecte keuze is. Het idee dat je altijd voor de perfecte optie moet kiezen, kan voor twijfels, onrust, druk en daarmee stress zorgen. Door te streven naar de perfecte keuze ontstaat daarmee tegelijkertijd de angst een verkeerde keuze te maken. Doordat we denken dat er slechts één goede optie is, zien we het als falen wanneer we niet voor deze perfecte optie kiezen. Deze angst wordt versterkt door het grote aantal keuzemogelijkheden dat we tegenwoordig hebben. Want hoe groter het aanbod, hoe groter de kans dat je niet de perfecte keuze kan maken of de perfecte optie kan vinden. Als we een keuze willen maken, zijn we soms bang teleurgesteld te worden in onze keuze. Veel mensen krijgen bijvoorbeeld spijt van een keuze als deze niet aan de hoge verwachtingen voldoet. Dit kan ervoor zorgen dat je geen keuze meer durft te maken. Wanneer blijkt dat de keuze die we hebben gemaakt toch niet de beste keuze was, of niet direct voor het geluk zorgt waar we op hoopten, zijn we teleurgesteld in onszelf. We nemen het onszelf kwalijk dat we verkeerd hebben gekozen. Echter, het niet maken van een keuze is uiteindelijk ook een keuze. Soms leidt dit tot teleurstelling en spijt. Als je je koffie niet lekker vindt, kan je de volgende keer een andere bestellen. Daarom volgen hierna een aantal tips hoe je beter kunt kiezen en kan omgaan met je twijfels. Zoals ik eerder besprak, gaan we ervan uit dat slechts één keuze de beste is, terwijl in de realiteit geen enkele optie aan alle verwachtingen kan voldoen. Er zijn meerdere goede opties die allemaal zowel voor- als nadelen hebben. Het is dus niet zo dat slechts één van de opties de beste uitkomst geeft. En er is geen enkele optie die helemaal perfect kan zijn. Een goede keuze is daarom goed genoeg. Het kan ook gebeuren dat je af en toe een keuze maakt waar je later niet meer achter staat. Terwijl dat heel normaal is, beschouwen we dat dan toch als een verkeerde keuze. Het is juist leerzaam om terug te denken aan eerdere keuzemomenten waaruit bleek dat je achteraf liever iets anders had gekozen. Zo ontdek je wat je wel wilt en dat helpt in de toekomst een andere overweging te kunnen maken. Af en toe spijt hebben van een keuze is niet erg. Vaak maken we het onszelf moeilijk een eigen keuze te maken doordat we geneigd zijn te veel naar anderen te kijken. Dat is normaal, want daar leren we veel van. Wat het lastig maakt, is dat we daarbij vooral kijken naar wat bij ons niet goed gaat. Hierdoor wordt de angst om een verkeerde keuze te maken groter. Focus daarom voornamelijk op jezelf en wees tevreden met je eigen besluiten. Wat kan helpen is een lijst maken van waarden die voor jou belangrijk zijn, zodat je je persoonlijke checklist hebt. Twijfelen is gezond, doordat het je kan helpen een weloverwogen besluit te nemen. Wanneer je een keuze moet maken over een belangrijk onderwerp, mag je er best even over twijfelen. Sommige mensen twijfelen echter wel heel veel en ervaren ook bij het nemen van kleine beslissingen al stress. Moet je een keuze maken over iets wat je eigenlijk niet zo belangrijk vindt? Zorg dan dat je voor jezelf duidelijk hebt wat je prioriteiten zijn en de verwachtingen die je hebt bij de keuze.
Bij de minder grote of minder belangrijke keuzes is het soms ook verlichtend als je niet hoeft na te denken over keuzes en je meer laat leiden door de mening van de anderen. Zo hou je tijd en energie over, zodat je wel kan twijfelen over de echt belangrijke onderwerpen. Wat helpt is om voor- en nadelen op te schrijven als onderdeel van het keuzeproces. Welke punten wegen voor jou het zwaarst? Breng die in kaart. Daarnaast kun je ook op andere manieren de keuzemogelijkheden beperken. Bijvoorbeeld vanwege praktische redenen zoals duurzaamheid, tijd, aanbod, budget, etc. Ben je op zoek naar een nieuwe laptop? Dan hoef je online echt niet 10 webshops te bezoeken. Kijk bijvoorbeeld online naar maximaal 2 winkels of selecteer 2 fysieke winkels bij jou in de buurt. Tot slot is het belangrijk te accepteren dat het soms gewoon spannend is om een knoop door te hakken. Sommige keuzes zijn nu eenmaal belangrijk en het is juist goed om tijd te nemen en om voor- en nadelen tegen elkaar af te wegen. Bovendien kun je niet altijd direct weten wat je wilt. Nadenken over keuzes kan helpen om hier meer zicht op te krijgen. Hier kan het helpen om hardop te twijfelen door met anderen in gesprek te gaan en de mening van anderen ook te horen. Dat brengt je meer duidelijkheid in wat jij belangrijk vindt, waardoor je de knoop makkelijker kan doorhakken. Twijfelen kan ook nuttig zijn. In deze mini-course hebben we het gehad over dat het maken van keuzes moeilijk wordt gevonden, omdat we van onszelf verwachten altijd de beste keuze te maken. En we zijn bang voor teleurstelling en spijt van onze keuze. Onze boodschap is, van elke keuze kan je leren en dit kan je helpen een volgende keuze makkelijker te maken. Want als je weet wat je verwachtingen zijn en wat je belangrijk vindt bij een keuze, is het makkelijker te accepteren dat een goede keuze ook goed genoeg is. Sommige keuzes zijn nu eenmaal lastiger te maken dan je keuze voor je koffie. Wil je meer weten over keuzestress? Kijk ook op onze programma Keuzestress in de e-health tool van Gezonde Boel. Of schrijf je in voor een workshop over het maken van studiekeuzes bij Career and Counseling Services.